heeft zo'n beetje kost op 3 liter, kotsen. Ja, je wordt wat normaal in kost? Je bent officieel jupjutter. Ja, dat ben ik. Nee, dat komt vanavond. Nee, Zo wordt hier te zijn. Oh, niet vanavond. Klopt nou of niet? We zeggen het is ochtend toch? toch? Straks kotsen, weet ik zeker. Oké, nou dan moet je een twee hangen, niet hier. Maar ik heb niet echt helemaal zin in mijn keel te staan. Ik daar wacht nog 5 minuten. Dan slaan we bij de wc juist. Ik heb ook gewoon op de anus in het wc gezeten. En toen heb ik vanuit daar heb ik zo mijn nek verhoogd, maar wist het niet. Zo, die jongen heeft ook weer discipline. Ja, dat moet je zien, jongen. Die de licht op, zeg maar. En ik ga zo naar de licht op en zo niet echt in de gang, jongen. Ik kom niet voorbij. Ja, ik moest echt meteen aan Luc denken over de kop. Tim, speel maar ballen. En mijn huis zo. Het is gewoon fucking licht nou, hè? Ja, begint ik te worden. Wacht hier. Er zijn er 3 jupjes die niet gekocht hebben, dat is gemeestelijk. Maar dit kost. Jij hebt gekocht, jij hebt gekocht, wij hebben gekocht, Tim heeft er niet gekocht, wij hebben morgen, dat hebben we afgesproken. Wie komt morgen? Ja. Oh, ik denk. Tim wordt ook Maar dit is ook niet meer